Vertel maar. 1, 2, 4. Sneun en snijtemidjes wordt het bennenprogramma Tomke Tiet uitgestuurd. In dit programma maaien ben riemkes op sissen. Om ze wat onder de camera wennen te litten, praat programmamaker Vijf van der Meer eerst wat mooi haar en maaien ze wat over haarzelf vertellen. Die ene praat honderd uit. Bak en toen plons. De oren wat minder. Dit smiet zo'n mooie televisie op, dat lid we hem graag zien. Vertel maar. Vertel maar. Mijn mem is voor een keer in een heel diepe sleet doet. Ik weet nog iets. Ik weet het al die kikkers zien. Moest ik een lijtje, want die kikkers likken nog met mijn wangen. Wat heerlijk het zit. Onder vliegen. En nou mag ik wat zeggen. Nou maar eens toe het. Wij praten altijd dus gewoon Fries. En wie dat nou? Ja, Nederlands. Ollie, hè? Ja, ik wil wel goed in Fries, maar steeds. Ja? Ja. Vertel dan. Poeder. Ik ken Fries en ik ken Nederlands. Breer. Ik ken beter Nederlands. Ik ben gewoon in Friesland geboren. Nee, in Dachten. Dat komt Siseken. En dat komt Siseken. Hoi mam, ik kan echt wel Fries praten hoor. Dat is echt een Fries. Ik ben echt Fries. Dat kan ik echt wel. No betekent nee. Of kist u wel een beetje Engels? Ik kan alleen net Engels stellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En cheese, dat zijn 4. Kist nou verder? Nee. Dan weet ik het niet meer. Ha, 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 ha. Dus ik die weer Engels. Wie dat echt Engels? Ja, dus ik heb wel heel veel woorden. En wat wie Engels dan? Soms? Nee. Tussenin. Is dat echt Engels tussenin? Ja. Nederlands praat ik dan. En wat vind je het leukste? Naar het zwembad. Het is best wel leuk dat ik al zwemmen maar na een week is zaterdag. Want dan maak ik wel heel goed mijn best doen. En als ik een beetje verzing, dan kijk ik me echt met Helly. Ik zit in bad. Ja. Jij en Famke, die verzonk ze wat. Die komen echt met Helly. Ja, maar ik vind voetbal lijkt wel mooi als de Parijs winst. Ja, en ik zwem beter. Dus ik denk dat ik een boel Helly. En dat hopen we echt. Ja. En ja. Ik ken alle voetballers van nu eens. Mark. En nog een Mark. Rink. En... Keist. Hoe komt dat nou, Rabbi? Ik bij die voetbalploeg. Toen zeg ik die. Ja, en ik zet zelf ik. En een piemeltje zet ik. Ja, ik ben wel eens mijn krietje op de dik geweest, ja? Mooi krietje, kisto crossen, crossen. Mooi krietje, kisto crossen op een tegel of op stier. Ik haal je draaien krietjes. Ik haal je draaien krietjes, roze, blauw en groen. Draaien krietjes, roze, blauw, groen. Draaien krietjes, roze, blauw, groen. Mooi krietje, kisto crossen. Mooi krietje, kisto crossen op een tegel of op stier. Ik haal
je treien krietjes, treien krietjes, treien krietjes. Ik ga je treien krietjes, roze, blauw en groen. Treien krietjes, roze, blauw, groen. Treien krietjes, roze, blauw, groen. Roze, blauw, groen. Vertel maar. Mijn broer die kietelt mij ook van rennen zonder bevoet. En dan kist u daar wel hoor? Nee. Nee? Wat gebeurt er dan als ze die onder de voorkietel liggen? Dan moet ik lachen. Schieten! De lakens het helemaal net. Alleen als ik het op blote voeten doe. Nee, ik doe mijn stokje niet uit. Ja. Wat is deze grappig aan mijn eens? Zit in de lakens. Maar die hem heel vaak leidje? Ja. Wij mag toch wel een leidje. Gewoon alle grappige dingen. Er zit iets op die kant. Hé? Er zit iets op die kant. Wat dan? Soms werden wij wel eens heel lief. En net we wel eens een beetje moemiesachtig. Wat een beetje? Moemiesachtig. Hoe is dat dan? Hoe dom dan? Wommie, wommie. Ja, ik zei toch dat we dikke boeren weer hebben. En ik wil eens poepie pissie draal. Hé? Poepie pissie draal. Hoe zit dat dan? Vertel Dat eens. zij drinkt wel eens en ik. Hoe dom dat dan? Poepie pissie draal. Ik ga een beetje pinnen naar buik. Ik liet een streepje. Nog één. Ik liet 2 windjes. Waar? Zie. Ja. Heel duidelijk. Ik denk het niet. Als mijn broer een scheet laat, dan doe ik nooit een knijper in mijn neus. Dan stinkt het niet meer zoveel. Stinkies. Ja, ik had er wel eens dingen, maar dat vond ik wel heel leuk. Doe je hem dat wel vaker een skateje letten? Ja. Nee, ho ho, aan de kant. Dat mag je niet doen. Maar mag je dan echt leidje? Nee, alleen als ik een eigen treintje maak. Maar pesje. Lid je een paar keer echt wel eens een skateje? Jij loopt praten. Ik denk dat hij nou ik een skateje lid. Paken litten. Keetje. En dan ga je riemvest en die gaat doen waasjonkjes ja. En dat is paken. Vertel maar. Paken litten skateje. Wat is dat jakkes? Wat is dat ba? Dat wil ik net leien. Dat wil ik net leien. Dat wil ik net leien. Dat wil ik net ha. Welke liedje kijken? Ik snap die. Paken litten skateje. Papaken. Wat is dat jakkes? Wat is dat ba? Dat wil ik net leien. Dat wil ik net leien. Dat wil ik net leien. Dat wil ik net ha. Nog een keer. Vertel maar. Ben je met echt wel eens bij de dokter geweest? Ja, ik wel. Ja, voor mijn buisjes. En dan ben ik naar het waken geweest. Als toen buisjes? Waar dan? Zullen wij de 13e eeuw. En toen kreeg ik een prikje en toen mocht ik rollen.
En nu had hij nog de hak hier. Wat hier mij die hebben? De hak. De hak. Toen wie ik bij de basisschool en toen die nog zeer. En hij wie ik wel eens van de trap af. En toen moest dus hij ik nog in de ambulance naar het ziekenhuis. In de ambulance, wat is dat voor ding? Nou, dat is een auto die het had met sirene. Maar dan brengen ze me naar de operatiekamer. En als ik uitsliep, dan brengen ze naar de uitsliepkamer. En hij wie wel eens van die de winkel van de fietsen. En toen had hij een bloedwang. Joh, de dokter die een prikje. Ja, de echte dokter. En hij hem ook wel eens in een zieke auto lijn? Ik niet. Ik wel. Ik Toen wil ik mijn mijn voet verdraaid had. Ik heb wel van de fiets en toen weer het bekken op de rem. Maar mijn bekken op mijn ram, van de rem op. En toen moest ik heel goed koelen. Van de dakafval. En dus daar ging het heel hoog en toen zoek ik vanaf. En toen is hij de trappel op de Toen voelde ik van dak af. Maar waarom moeten die buisjes erin? Weet je waarom? Nee. Als je een beetje doof bent. Wat? Hè? Als je een beetje doof bent. Nou, en toen? Toen liet ik mijn pols brutsen. Mijn 2 pols. En Jan was ik een beetje doof. En Mammy? Toen lag ik nog in de ziekenauto. Toen moest ik naar het ziekenhuis. Nou, ik denk weer eens een keer van boppen. Van de trap af aan, helemaal naar beneden. Uw zuske is ziek, ze ligt in haar bedje. Uw zuske is ziek, wat je kiezen nou net. Uw zuske is ziek, ik haal al mijn knuffels. Uw zuske is ziek, op haar bedje daar zet. Binnenholle, binnenbuik, was je snuit te zwitten. Binnenholle, binnenbuik, was je snuit te zwitten. Mem zei, was daarvan een week mooi geworden litten. Uw zuske is ziek, ze ligt in haar bedje. Uw zuske is ziek, wat je kiezen nou net. Uw zuske is ziek, ik haal al mijn knuffels. Uw zuske is ziek, op haar bedje daar zet. Binnenholle, binnenbuik, was je snuit te zwitten. Binnenholle, binnenbuik, was je snuit te zwitten. Mem zei, was daarvan een week mooi geworden litten. Mem zei, was daarvan een week mooi geworden litten. Vertel maar. En nu is opa had al eens een keer een Brutse voet aan. En nu is mem had al eens een keer een gipsvoet aan. Ik wil hier vandaag vol. Nee, die is zelf van. Op de steen. Toen hier wordt dat gips. Toffen, je weet dat je gips. Toen liep ik bij de KNO-arts. Dat is ik een dokter. Toen luisterde mij met al in het ziekenauto. Mijn huid had een Britse rib en ik hang even een schommel van en toen heb ik een Britse voet. Ja, maar je ziet een moedervlekje. Wat zit daar? Dus de moedervlekje, dat komt als ik een prikje aan heb. Jee, kijk een prikje. Ik heb bruin. En kreeg je als het een prikje had, kreeg je dan een moedervlekje? Ja, en reden.
bruinen. Kijk, zit hij het. Ik ga hem bruinen. Ik echt. De M is van moelen. De N is van... De neus, En de K is van de... kin. Dus hij dat een keer van een huigelaar van. En dus hij dus als een keer uit een BM van. Oh, dat is Heel heugen. dat is wel een taaie, die heid van die zeker. Even wat energie. Maar die is al zo vaak vallen. Oké. Ja. Ik krijg je een prikje meer. Moest er net weer een prikje hebben? Nee, dat krijg ik niet meer. Nee? Waarom niet? Ook dan net wel. Hoe kan dat je mij zo vaak valt? Nou, dus hij dwaat de boer alles. Hij doet het gewoon. En hij dwaat zich in de BM los te laten. Dus daarom valt er altijd, daarom klimt er altijd in een BM. Mijn zin is Maar ik ken het beter net wel, maar nu valt er steeds. oké. Ik had ook een Brutse poels gehad. Ja, dat heeft al verteld. Toen ben ik van een hele huire, van bij de speeltuin, toen ben ik van op een hele dikke peel gegaan. Ik koos wel op steen. Toen liet ik hem ophenkelen en toen ging ik de verkeerde kant op. Toen liet ik van aanvallen, toen liet ik mijn poels brutsen. Zo. Ja, die was heel zeer. Want brek je meer dan protten. En als de dokter zei van... Nienke, doe maar toch nog maar een prikje houden. Wat dan? Dan krijg ik weer een moervlekje. En ik klim soms ook wel in mijn BM-hut. Ik heb een BM-hut zelf bouwd. En wie heeft een BM-hut? Echt in de BM? Wie ik? Ja, daar zit ik nog een moervlekje. Ja, daar. Als daar ook een prikje houden. Ja, bij mijn Heidi, die heeft gewoon echt een hele koude kop. Ja, maar jij is zeker een auto heen. Dus hij nee. Ja, die heeft een hele koude kop. Hij heeft alleen nog een beetje trekhaartjes op zijn hoofd. Kleine haartjes. Dus hij nee. Dus hij wel. Maar dat hakken toch? Ja. En mijn paardje, die heeft een baard. Wie heeft een baard? Mijn paken. Ja, dat klopt. Dan kan ik bij Paken op de fiets zitten en dan gaat Paken staan en dan ga ik weer op stil. En dan dacht ik de voet voor en de voet achter en dan dacht ik staan. Op een stang van de fiets. Ja, En als het dan valt? ik val nooit. Vertel maar. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. We sjoggen daar en koken. Boe, boe, boe. En daar is nog een skipke. Bé, bé, toe. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. Is dat net een poeske? Miauw, miauw, miauw. En dat een mooie vogel. Voort, voort, kou. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. Dat is alweer een koken en daar nog volle meer. Ik zag echt dat stoute poeske al voor de tweede keer. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is ook rut en ik ben nog wat lieds. Vertel maar. Nou, mijn Heid, die heeft vroeger
die zie je vroeger rijk op school en die ging allermeeste. En toen had mijn haar een hele leuke rapje verteld. En dus mijn haar die hier met lim op een stoel in. En toen ging de meester daarop zitten. En toen ze vlennen plak. Wou die er toen niet meer aan? Jawel. Jawel hoor, anders had hij hier nog gezeten. Toch? Ja. Mijn hond is dood. Wat? Mijn hond is dood. Kan dat? Hij was al heel oud. En hij had niet zoveel te eten. En zijn bakje met drinken was leeg. En daardoor was hij dood gegaan. Via een roofvogeltje begraafd ja, maar een kwin van Bjatje. En toen hebben we een roofvogeltje in mijn tuin gevonden. En toen hebben we maar begraafd. En hij was ook al super oud. Ja, ben je al heel oud? En wie is toen ik heel verdrietig? Hoe lang is dat, Lien? Niet zo heel lang. Nee? En wat hebben toen mij hem dienen? Begraven. Bij mijn pa en oma. Daar gaan begroven. In de strontbult. Wat? In de strontbult. Hoe hebben dat dienen dan? Hebben we een steen op lijn, hebben we het zo in die een tak en ijslijn. En naast zijn vader en moeder. Die lezen direct. Ik zie eerst een poes die kan dood. Is toen een poes en die gang dood? Ja, En wat is die poes nou dan? in de hemel. Ja, nee, die zit onder de grond toch, de graven. Ik net toevallig ik niet om, maar mijn zusje hier die hier een sek volpakt en hier ze van mij, nee, of ze hier een hand volpakt en toen pakte ze nog mee en toen hier ze heel veel ik niet om, toen is ze doodkwam. Hij klauwde me. Maar hij had echt de volle eten toen gaan we deden. En dan is hij in de hemel en mijn hoentje en die hoort pieken weer voor het verlengen. Nou, een keer toen ging hij dan werk en toen weer poes op de wei en toen riedde hij de poes oer. En toen? Toen hij deed. Nee, we gaan dus gelukkig nog wel visken. En een keer toen zo hem de kom schimmeid van een vis en toen zo hij krek een keer gang hij er stond en dan gang een vis op het groen en dan wie hij deed. Ik heb 3 konijnen in 1 hond. Ik weet niet. In het frisk. Ik heb 2 poesjes. En wat vond je hem uit ervan dat er die poesplat erin hier? Wat zeg je net? Skipjes. Kipjes? Lampjes. Ja. Daar zit het poeske onder. Daar had het poesje begroven. En het visje ook? Nee, die had hij in de wc gespeeld. Oh, dat is zielig. Want die hamsters hier ergens op Marktplaats kocht. En die hamsters wie jonkies. Want ze hier al je jonkies kregen. En er wie 2 hamsters kon je kiezen. Die ene had oren. Nou, die ene wie het liefst. Dus die gaat kozen. Een hamster. En nu is mijn hamster heel dik. Dikkie dik. Dikkie dik is hij. Wij hadden dus 2 cavia's, 2 cavia's, 2 cavia's. Wij hadden dus 2 cavia's. Zie je
eten jou. Wij hadden dus cavia's. Wij hadden dus cavia's. Ze eten chip en sjaam. En als ze honger hebben, appel, boerenkool en didi. En als ze honger hebben, maar ik zie het aan jou. Appel, boerenkool en didi, appel, boerenkool en didi. En als ze honger hebben, maar ik zie het aan jou. Vertel maar. Weet ik vooral omdat ik een mens ben. En mijn hamster is net een mens. Dus. Misschien ben ze dan wel weer vrienden. Kijk, zoals Jan en ik, we zijn altijd vrienden. Ja. Kameraden, piraten. Als je me lief vindt, dan doet hij ja. Ik rook aan mijn voet. Waarom? Gewoon vind ik lekker. Ik heb wel zwetvoet. En ik vind het lekker om er rond te roepen. Ja, best wel leuk. Nou, ik heb ook zweetvoeten. Leuk. Ja, leuk, echt Wie? Ik vind het zo leuk. lekker. Nou, ik ga het gewoon op mijn allermooiste dier. Oké. Oké. Nu is super tevreden. Wat een geweldig dier. Vet makkie. Ik zie mijn niet eens. Nee? Ja. Ja. Net. Ik is memmen. Nee, ik zie eens met en hij tikt dit. Ja, maar hoe komen die heiten mem? Kan die gewoon onzichtbaar zijn? Nou, dat weet ik. Kleer. En hoe heet dat programma waar je in komen? Weet ik echt. Griezenloon. Mijn mem zei, hij maakt onlangs vliesrandje.